Daar zijn we weer op het tweede trainingskamp. Dit trainingskamp is alles bepalend om te laten zien of ik dat contract verdien. Het is normaal dat je hier in de lage zone bent, maar dat moet ja, in januari echt hoger zijn. Dat kan wel hoger, denk ik, ja. Hij vraagt naar mij, weet je wie ik ben? En ik zeg, nee, eerlijk gezegd, ik weet niet. Volgens mij is het al gemaakt, maar mijn mond nog niet. En toen zei hij dat en toen dacht ik, en toen begon hij, toen dacht ik, no. Wauw. Ja, dat moet je niet geloven, jongen. Is dat liggen? Gast, jij doet dit nooit, hé. Ik heb gewoon een contract. Waar is Bas? Helemaal naar de kloten. Ik voel me niet geweldig fit. Ook hier in Spanje heb ik mij te houden aan het trainingsschema dat is opgesteld door Arthur. Ik heb zoveel respect voor mensen die gewoon echt op eigen initiatief naar de sportschool kunnen. Ik wilde zo graag krachttraining doen. Wat zo'n pannenkoek dan, hè? Allemaal zware gewichten, dan kom ik met zo'n matje. Nu mee? Dus nog één keer, dan heb ik die gehad en dan nog die. Ik ben nou helemaal klaar voor het hardstelseizoen. En normaal heb je toch altijd dat mensen heel erg breed boven zijn. Maar het is een beetje andersom. Tragisch. Het is heel zuur. Nog 2. Nog 1. Boom. Vandaag de eerste trainingsdag. Voor het ontbijt moeten we ons eerst wegen. Hoeveel denk je dat je weegt? Ik weet niet. Ik denk 77,5. Ja. Weer er compleet naast. Het is dubieus weer. Het is niet het weer waarvoor je naar Spanje bent gekomen. Ja, het is gewoon nat. De training van vandaag is een rustige rit met wat korte sprintjes. Dus gaat je me vandaag eens sprint kloppen of niet? Ja, ja. Ik heb wel meer uren dan laatste keer. Meer uren, maar het gaat om power, hè? Deze. Ja. Ik heb laatst nog een recordje getrapt tegen Lars Boven in sprinttraining. Ja, dat heb ik goed op voeten. Hoe lang denk je dat het gaat duren voordat het uitlekt dat ik meetrain en alles? Oh man, wat is dat hier zeg? Eerste training. Ik denk 35 gemiddeld hebben we gereden. En ik ben helemaal naar de kloten. We hadden als training 3 volle bak sprints. Nou, die gingen nog wel. Ja, jij ging er vol voor, hè? Op het moment dat je stopt, komt de bas nog zo. Ik dacht zo, ik ga nu stoppen. Ik ga nu stoppen. Toen moesten we 2 keer 10 minuten volle bak rijden en vervolgens reden we nog een klimvolle bak omhoog. Oh, what the fuck, 35 gemiddeld hier rijden. Was koers. Best wel veel nieuwe gezichten weer op dit trainingskamp. Ik had de vorige kamp dat ik dacht van, nou, we beginnen langzaam iedereen te kennen en toen kwam ik aan. Er komen nog 20 nieuwe koppen. Ja, ik weet dat ik niet beter ben dan Laurens. Maar voor mij is het natuurlijk wel perfect om gewoon zo lang mogelijk gewoon in het wiel te blijven. Om gewoon te weten van, oké, als ik dit wiel gewoon zo lang mogelijk kan houden, dan ben je eigenlijk al heel veel beter dan heel veel andere gasten. Ja, dat is ook zo. About the test of tomorrow. We will do a little bit different than usual. The goal is go as fast as possible and as hard as possible. I want a value of 5 minutes all out and a 20 minutes all out for everybody. But we start together, okay? Vorige test had ik 4,68 over 5 minuten en 3,61 over 20 minuten. Dat kan wel hoger, denk ik. Ja. Ik denk dat ik bij de testen op dat aantal wegga en dan kijk ik hoeveel ik over heb. En dan denk ik dat ik op 5 minuten misschien 4,80 of hoger kan. Ik wil gewoon daarna nog te versnellen. Die 20 minuten die hoop ik wel echt hoger te doen. Echt richting 380 tot en met 400, ergens in die range. Tani, Simon, Karl, Nathan, Bas. 5, 4, 3,
2, 1, go! Wat een verbetering. 3,93. Oh, sorry. Ja, moet je niet geloven, jongen. Is dat liggen? Wattagemeter klopt niet. Dankjewel, Stan. Ja, is goed, hè? Stan reed echt perfect tempo voor mij. Thanks hè. Was perfect pace. Wauw. Oh, wat een verbetering. 5 minuten van 4,68 de vorige keer naar 4,94. In de 20 minuten van 3,61 naar 3,93. 32 wat meer. I saw it and I think, I wait 10 minutes and then everybody attacked. No, but yeah. It was not for attacking, but like for 20 minutes it's like really also like mental, eh? Yeah, like the keep this pace. yeah. And this pace was perfect for like the first 40 minutes, and if you don't have a little bit left, you can. Attacking is stupid. It's also good when this Group. Yeah, and then you can. Yeah. 5 minuten 74 en 20 minuten 3,91. Niet super veel, maar best oké. Kan ermee leven. Blijkbaar ben ik nu een klimmer. Ja. Ik moest met de klimmers rijden, ja. Gelukkig hebben ze me niet afgereden. Ik hoor altijd, fietsen is de beste job ter wereld. Hè. Ja? Hij is het ook zo. Hé Christophe, fietsen is de mooiste job mooiste job op de wereld. Plus beau métier du monde. En is het echt zo? Als het goed weer is, goed weer, dan ja. Mijn waardes ten opzichte van december zijn dus weer omhoog gegaan. Voor de training had ik een gesprek met deze man, die ik misschien iets te veel informatie heb gegeven over het plan. Staat alles online? Kut zo man, ik wist het vanochtend. Ik dacht, het is iemand van de ploeg of zo, dus ik vertel gewoon het verhaal. Ben je dat kan doen, Bas? Aan het meetrainen. Om het grotere doel. nog harder te fietsen. Maar ik had het al een tijdje opgevangen zo van jou. Hij herkende hem niet. En op een gegeven moment zei hij, weet je wel wie ik ben? Weet je wie ik ben? Nee. Niet helemaal, nee. Dus ik zei, nee, eerlijk, ik weet het niet. Toen zei hij... Ik ben Nico van Ah ja. En toen zei hij dat en toen dacht ik... Nico Dik van Wielerflits. En toen begon Toen begon het licht te branden. Christophe, wat mag ik allemaal zeggen? Het nieuwsblad. Nieuwsblad. Ja, het nieuwsblad? Oké. Ik denk dat het prof wordt. Dat zou best wel prof kunnen worden, ja. Wanneer maak ik die beslissing? Aan de hand van dit trainingskamp aan het eind. Ik denk, volgens mij is het al gemaakt, maar we mogen het nog niet helemaal weten. Zoiets. Dus. Ja, maar ja, ik snap hem ook wel. Toen zei hij, ik ga het wel plaatsen hoor, ik ga het wel plaatsen. Ik heb helemaal nog niks gelezen trouwens. Nou, waar staat het? Nieuwsblad, 2 artikelen en Wielerflits. 2? Ja. Is er geen nieuws in België of zo? Het is nu een gerucht in de wielerwereld dat ik terugkom. Exact. Oké. Oh, echt zo'n charmante iPhone-foto. Ja, Instagram. We hebben zo'n Instagram-post. Wielerflits heeft Instagram-post gedaan. Nou, daar gaan we hoor. Alleen maar post. Er is niemand die het helemaal afkraakt. Nee, nou dan wil ik even dat je naar het bovenste bericht gaat op Wielerflits. Wat denkt die gast wel niet? Sowieso zo'n reactie. Kan ik je nu al vertellen. Och, daar gaan we. Ik durf het niet te lezen. Deze man heeft een aandachtprobleem. Alles draait net als in Hang Kombas. Vind je dat ook? Oh, mensen. De Pugmoner van het Pugmoner van het, ja? Word ik vergeleken met Pug? Ja. Pug? I feel you. Het artikel ging als een lopend vuurtje binnen de ploeg. Mijn ploeggenoten hadden tijdens de training direct wat vragen voor mij. Heeft nou iemand een vraag aan Bas hier of voor een interview? Wanneer een nieuwe broek? Ja. Wanneer krijg je een nieuwe broek? Ik krijg nieuwe kleding. Vandaar dat ik Ja, ik krijg morgen of overmorgen de teamkledij. Dus ja, ik wist alleen niet welk maatje ik moest bestellen. Ik heb nog een vraagje. Ja? Als nieuwkomer, dat is meestal trakteren. Op wat? Drinken, hè? Voor de social media van de ploeg werd ons de verbeterpunten van 2022 gevraagd.
Tijdens het wachten werd ik door Laurens uitgedaagd voor een wedstrijdje opdrukken. Hoeveel push-ups? Ja, ik kan geen push-ups. Ik doe dat ook nooit, want dan krijg ik Maar ik kan dat ook niet. verkeerde spieren van. Gaan we een contest doen? De push-up contest? Nee, ik kan dat niet. Ik kan dat niet. Ik kan het niet. Ja, kom eentje nog. 2, 3, 4, 5, 6. Ah, die telt niet, hè? Dieper. Anders tellen ze niet, hè? Je moet met je neus de grond raken. Ja, ja. Ach, gast, jij doet dit nooit, hé. Zit ik nu 120 of niet? Oh, nee, dat vind ik ook niet. Heb je nu pijn aan je spieren hier? Ja, hier zo. Ik kan geen FIFA meer spelen, denk ik. Ja, mag denk ik. Ja? Tu comprends un peu le français? Hoi. C'est bon. Heb je nog poeder voor mij? Ja, oké. Oké. Voor mij is eigenlijk komend jaar één grote ontdekkingstocht. Ik heb ongeveer 2,5 jaar geen koers gereden. Dus ja, eigenlijk de verbeterpunten zijn echt op alle vlakken. Vandaag een rustdag. We rijden dan een kort rondje om de benen op spanning te houden en stoppen voor een kop koffie. En gelukkig is het op de rustdag het beste weer van de week. Ik heb spierpijn van het opdrukken. Van de push-ups. Wat? Van het drukken? Nee, van het opdrukken. Anything? I've got chocolate with Guinness, the raspberry, the lime, with the water by the side. He's climber, cannot. Ja, gelukkig mogen die sprinters toch een beetje meer eten, hè? Wat heb jij als gemiddelde? 25,8. Dat is evenveel dan mijn 20 minuten test bergop in Colorado. Het eerste doel was een goede, op een deftige niveau te kunnen komen voor een eerste trainingskamp in december. Met een positief gevoel uitgekomen, ik denk voor hem. En wij waren ook een beetje verbaasd op zijn niveau. Ik weet niet hoe dat gaat zich stoppen eigenlijk. Ik denk met wat ik zie nu, ik zie toch een toekomst voor u in de wielersport. Hè. En ik zeg ten eerste, ik geloof er niet in. Eerlijk, hè? Ja, ik heb het gehoord. Maar ik heb niet gezien dat je was niet capabel, dat je kunt dat niet. Ja. Maar nu, als ik zie hoe het gaat, waar gaat het stoppen? Maar denk eraan, als je kan ook een toekomst hebben in de wielersport, het is nu. Hè. Als je rap bent, je weet dat je toekomst gaat rap veranderen. Hè. En dan is het misschien de stap naar een mooie carrière. Ja, prima. Tot straks. Tot straks. Ik heb gewoon een contract. Het is gewoon gelukt. Ik heb een contract gekregen. Wanneer eigenlijk voor het eerst besef kwam dat het contract binnen zou zijn, dat was eigenlijk op het tweede trainingskamp. Toen ik eigenlijk de testen deed en dat ik gewoon zag van hoeveel vooruitgang ik weer had geboekt. En dat ik ook zag ten opzichte van de andere renners dat ik steeds onderdeel werd van het team. Dat ik niet als naapje onderaan ergens stond, maar dat ik echt gewoon tussen de andere renners stond. Toen kwam er het besef van, dit is eigenlijk wel wat ze bedoelen met sportief goed genoeg zijn. Met uiteindelijk ook het gevolg dat ze dat zouden aandurven om mij in het team te nemen. Wel tof. Heel tof. Zit je achter? Ja, we gaan foto's maken. Dit mag echt niet op, hoor. Zie. Top. Ja, dat weet ik nog. Staat het goed? Ja? Dat klopt. Is niet gek, hè? Is niet gek, hè? Er is ook geen buikje meer. Nee, maar ik vind dat kleur geel vind ik best wel... Ja, dat staat je wel. Is dat niet heel gek? Beetje alsof ik ambulance medewerker ben, die hebben ook dit kleur geel. Wie had dit nou ooit nog gedacht 2 jaar geleden? Ja, wie had dat nou ooit gedacht? Wat staat hier? UCI Protein. Ja. Dit vind ik beter.
sprinttraining. En niet zo 2 tegen 2, maar gewoon echt zoals het echt gaat. Met zo'n trein naast elkaar, lead-outs. Dus dan moet je het tempo steeds meer opvoeren voor de sprinter en die moet dan bam, sprinten. Beetje zoals het in de wedstrijd gaat, maar dat gaan we nu oefenen in de training. Het zal interessant zijn om te kijken ja, wie zal snel zijn, wie zal sneller zijn. En ja, we zullen vandaag zien echt, ja, binnen de ploeg hoe kunnen we de beste trein aanpassen. Ja. Maar dit is iets wat ik wel, kijk, al die 20 minuten dingen omhoog en zo, daar word ik wel beter in. Maar daar heb ik niet echt het gevoel van, oké, daar ga ik heel goed in worden of zo. En dit is iets waarvan ik denk van, nou, dit zou ik wel kunnen misschien. Hier zou ik misschien wel een goede rol in het team kunnen krijgen. Dus ik heb hier wel zin in, ja, om te laten zien wat kan. Et le quatrième ou le premier, dans quel sens on veut aller, Nathan. Ça c'est leur première fois. Ik heb het niet helemaal begrepen. Ja, we gaan nu 4 lead-outs doen. Ja? En dus de eerste 2 keer ben jij in de tweede, dus Nathan start. Ja. Dan jij, dan ik en Timo sprint. Ja. En dan doen we opnieuw 2 keer en dan gaan we een beetje van positie veranderen. Dan gaat jij ook eens tegen Timo sprinten en zo. Okay. Ben je een beetje nerveus? Wat dan? Ja, anders is je hartslag zo laag. Ja, nu ook wel. Je zit nu veel hoger dan ik. Nerveus voor de eerste sprint? Wat dan mee volgens mij? De tweede sprint zal niet pas nerveus zijn. Hey, Iron pak je en zo? Ja, inside information. Vandaag kan je niet kloppen. Ik weet niet, ik wou even vragen hoe we het vonden. Was het goed? Net iets gerapt, genoeg gerapt. Oké. Wil je juist dat ik iets rustiger begin dan echt van een 4 echt hard? Je won hem wel toch? Zeker wel niet. Ja? Ja. Lekker hoor. Nu het is Timo tussen Bas. Ja. Ik moest een keuze maken van, blijf ik zeg maar erachter en dan zit ik al best wel veel in de wind. Of kies ik ervoor zeg maar om jouw wiel te pakken. Het scheelt niet veel volgens mij toch? Gewoon Klein. Een kleine... In de sprint? Ja, een kleine verschil tussen die twee, maar daar een beetje voor de pont. Waarom champagne? Heb ik Bas voor de eerste keer geklopt. Heel niet veel toch? Nee, maar de aanloop ging een beetje... Dat ging niet helemaal lekker? Nee, ik wist niet wat ik moest doen, want we kwamen achter te liggen en toen ging ik naar Dupont in het wiel. En toen, maar uiteindelijk in de sprint scheelde het niet heel veel. Dus dat was op zich wel goed, alleen de uitvoering die, was nog niet optimaal. Dat waren de lead-outs. De ene die ging beter dan de ander. Maar wel tof om dat weer te oefenen. Na de lead-outs begon ik mij steeds slechter en slechter te voelen. Het voelt echt als een soort griepje of ziek. Ah, kut dit. Kut. Waar is Bas? Helemaal naar de kloten. Nu ging de hele winter zo fucking goed. Nu rijd ik echt als een natte krant hier omhoog. Ben je helemaal lekker of wel? Ik ging echt naar de kloten en mijn hartslag ging niet hoger dan 130 of zo. Dat is wel echt laag. Ik voel me echt niet goed. Ik begon fucking hard af te zien. Terwijl dat nog helemaal niet hoeft. Kut, sorry. Laat me maar filmen. Wil jij filmen? Ja, hoe gaat dat? Wat moet ik doen? Mag ik bij jou beginnen als cameraman? Ja, liever wel, dan stop je tenminste met hard fietsen op kop. Staat wel mooi in beeld, hè? Ja? Ja, toch? Nou, ik ga goed naar de kloten dus. Hey Bas, we zijn de benen kut. Niet goed? Nee. Weet je hoe dat komt? Ja, dat ik niet helemaal... Het mentale aspect. Nee, dat is niet. Bij terugkomst vertelde ik Christophe dat het echt niet ging zoals ik hoopte. Het was vandaag moeilijk. Qua algemeen... Ja. Gewoon echt. Ik moest die trestle doen.
En ik zag mijn hartslag op 140 en ik reed 310 en ik was echt, ik weet niet. Door al die inspanningen van... Ja, ik weet niet. Mijn basis is natuurlijk iets minder, dus misschien die inspanning dat ik gewoon vermoeid ben. Ja. Heb je genoeg gegeten? Ja, ik denk niet dat dat... Ik denk wel genoeg. Anders is het natuurlijk ook nog met die jongens in het hotel, zeg maar, dat het iets is, dat gewoon een griepje of wat dan ook, maar dat weet ik ook niet. De volgende dag lag ik ziek op bed. Voor de zekerheid deed ik een coronatest. Ik heb hier zo last, zo bij mijn hoofd, zo druk. Hier zit hem vast. En ook bij mijn keel had ik een beetje keelpijn. Gewoon een beetje zeurderige pijn. En ook gewoon moeite met slikken, dus echt exacte klachten. Een negatieve test gelukkig. Na een dag uitzieken zat het trainingskamp er alweer op. Qua wattage en relatieve waarden zijn veel beter. Je ligt nog onder de gemiddeld, maar je komt dichter aan de gemiddeld van de ploeg. Had je dit 4, 5 maanden geleden verwacht dat je nu in februari zo meteen naar je eerste koers gaat rijden misschien? Nou, wel, anders was ik er niet aan begonnen, denk ik. En dat het nu zo goed zou gaan, dat had ik niet echt verwacht. Hopelijk in de koersen nog wat surprise te hebben. We zullen dat wel zien, maar ja, die progressie van de laatste 2 maanden zijn vrij goed. Ja, is het ook een beetje wat we nu van jou verwachten, dat je ook echt direct wel die finales gaat rijden? Ja, je moet wel direct sportief gewoon ook echt van waarde zijn, ja. Dus thuis even wat rustig aan doen en dan bam! Moet je even liken en abonneren op dit kanaal. Dan gaan we koersen. Kijk. Oh joh, inderdaad. Allemachtig joh. Vanavond zitten we bij Bo. Oh kijk. Mens spreken. Keurig gisteravond, man. Ja, vond je het leuk? Mijn verjaardagsritje. Al lekker in de regen wederom. Ik ga vandaag de eerste keer trainen in mijn nieuwe kleding. Niet zomaar trainen, we gaan ook trainen in de wedstrijd. Komt-ie, komt-ie! Tom Paco, Ludovic Robit, Bas Tietma. De verzorger zei net, is nog niet de laatste wat we van Bas hebben gezien. Dat denk ik ook. Die is back.